Sjonger Gaatse Bosma uit de Westreen timmert al jaren onder de dik en is vooral bekend van feestnoemers. Met zijn nieuwe veske maakt me niks meer uit, slaat er een nieuwe wei in en liek het er landelijk terug te brekken. Samen met Sipke de Boer hebben we dit veske gemaakt. Sipke die ging een veske schreeuwen en die dacht, dit is misschien wel wat voor Gaatse. En wie won een uitdaging om dit veske te jongen, want ja, zoals zelf al zei, dit is net wat ik die. Hè. En toen kwamen we met dit veske maakt me niks meer uit. Nou, ik get het. En ik zei, Sipke, jongen, dit is echt heel goed. Nou, maar we nog zien dat we het goed het staan kregen kennen. En dan ben we samen met Niels Linkbeek in de studio in Muntendam hebben we het arrangement maken en Niels had het inspelen. Ik hield het insong. En toen werd het eigenlijk een piekenvel moment. Nee, ik hier één keer zong en toen zei ik Sipke hoorn en toen zei ik dus hij hoorn en toen dacht ik van, dit is best, dit is wel wat. Maar het maakt me niks meer uit, dus stonden nou maar op. Het werd de plucht en het werd eigenlijk al voordat het officieel released werd, dus voordat het officieel uitkwam wie de plaat al te jaren op de Radio NL. En daardoor kwam er gewoon een stroomversnelling in een aantal reacties. Dus de Facebook voor de mensen die privéberichten stuurden. En daarom hebben we de release van het veske echt naar voren helpen. Omdat mensen randen met het veske voort eigenlijk voordat het officieel released werd. En verleden week kwam het voort binnen in de A-rotatie op de Radio NL. En deze week kwam bericht dat het takkenweek Hollandse nieuwe is. Dus dat betekent de meest gedraaide plaat van de week op de Radio NL. Dus stonden nou maar op. Natuurlijk via de bekende kanalen is te vinden, dus op YouTube en Spotify. Als je gewoon mijn naam intikt, Gaatse Bosma, dan komt er wel voorbij. En het leuke is trouwens, voor de meesten met YouTube zie je het even op. De videoclip is al die opname in uw mooie friske woorden. Dus in het Vinkleerste Bosk, in de mieren van Kallemensweer en een stukje in Twiesel. Dus juist een shot dat ik bij een vierver ben, dat is in Twiesel. Dus het is echt, het leuke is, het is echt een stukje regio wat in de clip shot. Dus hoe is net 4 voort van mooie omgeving.